Ik had vandaag niet zoveel gepland, maar het feit dat ik de model live ging zien. En als de model in België is, moet je daar altijd bij zijn. Ik heb Melanie al gespot. Op een gegeven moment zag ik plots Anne en ik dacht, oh, dat is toevallig dat Anne hier ook rondloopt. Melanie. Hi. Ik had wel gedacht dat je hier zou zijn. En toen heeft ze ineens echt het grootste nieuws aan mij ooit verkondigd. Zou je hem dan niet liever zien ergens binnen, waar dat hier regent? Nee. Wat had je nu gedacht dat wij hem in de regen gingen laten kijken? Ik heb een kwartier, een volledig kwartier voor jou geregeld met zo'n model. Ik ben zo blij. Zullen we hem eens 3 dikke kussen gaan geven? Ja! Kom. Oh, ik ben er echt toch niet goed van. De meet and greet met Tom. Tom was eigenlijk helemaal zoals ik hem verwacht had. Hij is nog heel down to earth en heel schattig. I like your t-shirt. Let me tell you, hij was nog knapper in het echt dan dat je dacht. Ik zat op mijn zeteltje met Tom Odell, met een grootste held. Mijn piano is echt waar ik me thuis voel en hij ook. How large are your hands? Misschien is dat zo'n beetje onze common ground. For the blinds, I really wanted to sing one of your songs. Right. And they were like, oh, maybe this one, maybe this one. I was like, please, let me do a Tom song. Maybe you should show him your blind audition. Yes. I'd really like to know what you think about it. You're probably going to think it's horrible and be like, oh, it's no, nice. No, not at all. No, I'm touched. I prefer hearing other people sing my songs. It's the same old constellation. Is that Alex? Amazing. Honestly, and to hear you play the piano, you're a wonderful piano player as well. Yeah. I look forward to buying your record when it's out. But are you going to keep playing the piano and singing? I want to. You should definitely do that. Yeah, I'm going to talk about it with my coach, Coop. You really accompany yourself brilliantly. You won't find anyone to accompany yourself better. The model is so het niveau waar ik uiteraard altijd naar zal blijven streven. Well, you should sing some of your own songs. I'm gonna. Well, you're welcome to any one of mine anytime. Oh. We'll do a lot better, I think, if you sing them. Nee, dat was echt serieus. Ik ben echt het gelukkigste meisje in heel België op dit moment.